Wij meten alles aan boord. Alles wat gemeten, snelheid, hoogte aan de wind, diepgang van het water. Nou, wat voor invloed heeft de diepgang van het water op de snelheid van het schip? Bij bepaalde windsnelheden en die kleine dingetjes die heel interessant zijn om te weten. En jij bent de dataman? Ik ben de dataman. En wat laat je nou zien? Dit is een polair diagram. En dat wil eigenlijk zeggen van de wind komt van voren. En als je aan de wind zeilt, dan zeil je dus onder een bepaalde hoek. En onder die hoek kan je dan berekenen wat de optimale snelheid is van het schip. Het is eigenlijk een soort van raceauto. Je probeert alles zo goed mogelijk af te stellen. De juiste banden moeten eronder, de juiste motorafstellingen. En door middel van de juiste afstellingen kan je de optimale prestaties behalen. Dat proberen we eigenlijk ook met een scootje te doen. In het begin was het heel grof. Je was heel grof bezig met snelheid en ja, dat was het dan. Maar nu ga je echt op details letten en daar wordt het wel veel leuker van. En dan winnen. Dat zal het mooiste zijn. I'm de minuut. Wat moet er gebeuren? We gaan startjes oefenen van alles. Draai maar terug, kom maar, draai maar. Kom maar, draai maar. Heel wie waard, hè? Tevreden? Ja, tevreden, hartstikke tevreden. Als eerst op mijn ton en perfect. Nou, hier doe je het voor, hè? 10 jaar terug alweer is in Delft een programma ontwikkeld, een VPP voor de scootjes. Wat is een VPP? Functional Velocity Prediction Program. Ja? Jongen, Dat is de uitgerekende maximale snelheid die dit scootje kan varen. heeft u een snel schip? Nee, we hebben niet een echt extreem snel schip. Hele snelle schepen zijn Akkerum en Heerenveen. Dat zijn gewoon de allersnelste schepen. Jouweren komt er vlak achteraan en Grauw zit in het midden. En wij zitten een beetje aan de onderkant. En dat blijkt uit de metingen van Delft? Ja, maar we proberen wel snelste te zijn. Ja. Nou, hoe doe je dat dan? Ja, veel trainen, fit zijn, goede mensen op de juiste plaats vinden. Door middel van eco-training. En wat is dat, eco-training? Eco-training is een training om mentaal en fysiek sterk te worden. Ja, doe maar! Nou, daar zijn we heel druk mee bezig geweest de afgelopen 5, 6 jaar. En dat gaat constant door. Het is een doorlopend programma wat je doet. Dus de voorbereidingen op de wedstrijd gaan het hele jaar doen? Het gaat het hele jaar door. Het begint in januari en eindigt in november. December hebben ze vrij. Dan mogen ze Sinterklaas vieren en de kerst. En daarna staat alles in het teken van het voedselziel. Een manier van leven. Ja? Ja toch? Nou ja, voor sommigen is het ook gewoon leuk. Maar voor u is het een manier van leven. Voedselziel is een manier van leven, ja. Dat is een passie. Die passie die heb je of die heb je niet. De mensen om me heen die proberen die passie over te brengen. Ik hoop dat dat een beetje lukt.